wie willen übergehen zu der Klasse waren. Ist vielleicht nicht so sehr eine Osterklasse von denen. Aber ich had ja gefangen met die 12 Stoopen durchgehen en ik wil van jou wieder. En ver wie wieder gaan en dit wil ik je gleich in de Geschichte vertalen. Een opgemerkte Geschichte. Dat helpt vielleicht nicht aan. Maar we willen niet vingen of je something wat leren kan ervan. Waarom ik de Geschichte wil vertalen is, wens we mannen niet en we zijn ziemlich zeer op goed boeren en geld maken, ja? Geld zeker kan we zijn. Dat wird vallen, dat is wat we gleichen. Ik wonder manchmal aan wat dat krijgt licht. Ik hol ons alle dafür, we zijn een beetje zo'n terugholende Mennonieten, die stellen im land, wat niet alle wegen metmerken wil en al die nieuwe mode aanwanen. In Römer kapitel 12, daar vingen we de eerste vers van, dat we zullen ons handgeven ten leven het opfer, en we zullen ons niet de welt glück stalen. En wat komt dat we in de natuurlijke arbeid, in de geldmerkerie, wonder ik manchmal als we ons vielleicht een beetje met de welt glück stalen doen. En ik stal bloos als een vrouw. We gleichen al aan een dikke veel geld te hebben. We kunnen broeken, wherever dat veelt, en goud te merken. En in dem zin wil ik een geschichte vertalen, dat we ook wel den Wert zeker daarbij, ja, dat geld zeker daarbij. Deze Geschichte jetzt zo, en weet je wat, ik geloof dat dit mal passiert is. Bij mij is dat een wertvolle Geschichte, wat ik gebruikt om een beetje zeker, wat we den Wert vingen. En dat thema wat nangaan, en wat we aan onze gemeenschap dit geld vingen. Deze Geschichte weer zo, wie een alle man, die we am Stoofbad kunnen zijn, en hij had een paar jongens, wat door gelovig Mennonitische werden. Die gleichte zeer om phone te zijn, on WhatsApp te zijn, on nieuwigheden te zijn, en echt bloos dat, die gleichte ook am internet te zeken, wat van de gelegenheid het alle worden zijn. Waar we worden kunnen geld maken, waar we worden kunnen rijk worden, maar al die dingen wat van deze dag in de wereld zijn. En de voordeel waren dat we een welhabende man, die had een zeer fijne garden. Maar daar bijna schaffen gaan, dat gleichte deze jongens niet. Zij zaten leven en schaften met de phone ram. Internet, computer, wat immer we aan willen. En wat passiert, dan is voordat hij alle wordt en krank wordt en in bad ligt en hij weet dat zijn jongens, die schaffen meistens om phone ram. En hij zelfs heeft al geen Gloowen op dat. Zo wou ik mijn jongens kunnen nog te goede laats wat geven, wat in wat meer weet zijn, als dem phone en zeker rijk te worden. En des voordat, komt aan, hij wordt de jongens roepen, en hij roept in zijn bad, en dan zegt hij, weet je wat jongens, mijn tijd is ongeveer 30. Met mij is het al niet lang. Maar ik wil je jongens eindelijk zeggen, ver ik stop, dat in onze garden, daar is een arme goud. Alright, dus jongens die hier dat. En dat passiert ook, dat is voordat meest voortstoft. Zo, deze jongens die nemen en begroven er voordat. En ze gaan waren naar phone en schaffen en zijn rijk te worden. Zijn wo ze worden gewennen kunnen met verschiedenste wegen wat aangeboden wordt van deze dag in de wereld. Maar eenmaal valt het bij van er voordat hij heeft gezegd dat door in den garden dat we namen goud. En dan valt het bij goud. Dat waar we willen hier rijk worden en dat heeft nog niet zeer goed gedaan, maar onze phone-spelerie, maar onze internetspelerie. We worden mal gewoon den namen goud zeken. En zij gaan in den ganzen garden ram. En ze vingen die namen goud niet. En verder je schat gans dag gegaan zijn, dan had ze al waar phone in de hand en schaffen wieder. Zijn of ze niet worden gamelen kunnen, die worden kunnen wat gewinnen. En ze schaffen en spelen en dat schijnt zo gelijk niet zeer goed. Ze worden niet rijk. Dat geeft nog niet geld. Dan valt een ware bij van de arme goud. Wel, ze worden eenmaal als we hem zo
Dat kun je ook zijn, want die voeren allemaal geld had, die worden niet bloos groot zo openbaar stonden ha. Zij waren mal soms steden waar ze geloven, waar hij den vlees wordt begroefd ha, daar waren ze mal nog groven gaan. En zij gaan ook in groven, en waar valt het in phone bij, en ze gaan en zaten zich dol en schaffen waren, en dat internetraam, en zeker al die gelegenheden, waar ze wordt geen geld maken. En dat is niet een allemaal geld. En met een lange tijd, dan vangen ze aan te grabbelen of de voeder hebt niet de waarheid gereed heeft. Waar ons voor ons verleden. Dat is het. Zo, na een lange tijd waar er tijd verschwenden met zijn recht te worden. Zij waren nogmaals waar gaan. Dan waren zij zich einig. Zij worden in God mal durchgeroepen, van acht te acht. We hebben waarschijnlijk bloos helemaal groot bezit waar hij is. Nu worden we mal durchgeroepen. En dat is wat ze doen. Ze vangen van een eind aan, van een aak en gaan en groven in God en rein gaan sterk. Ramt jeder boom, maar aan het waard, allebei wat durchgegroefd en ze maken zeker dat zij den arme goud worden vingen. Schließlich ze hadden dat alle durchgegroefd en dat is geen arme goud. Zo er van zijn waar am schwung en schaffen wieder. Vooraf en de wee, niet de waarheid gered, vingen we eens niet. En dat schijnt zo, ze komen bloos wieder en wieder aan de schuld aan. Met er gamlerie. Komen ganz am eng, waar we gaan komen. Na een lange tijd schaffen. En bloos leer en leer komen. Maar eenmaal wordt het zo, ze waren nogmaals waar naar dem Garten gaan. En als ze daar am Garten zijn, dan zijn zij, de Garten als vol vrucht, zoals nog niemals eier. Nou waar zijn wat ze gedaan hebben. De Garten is ganz hard gedreigd geweest, ohne bezorgd. Nu hebben ze dat mal alle goud dergegroefd. Nu hebben ze bij hem vrucht gedracht. Nu waar zijn wat hij voor je mind heeft. Dat werd maar eenmaal klaar wordt. Nu kan ik zijn. Nu is mij dat duidelijk. Wat voor je zijn heeft, maar onze gamlerie. Maar onze verzekering worden wel. Maar ons alle beste loon willen hebben. Alle beste gelegenheden worden komen met whatever, lottery tickets. We kennen al deze dingen wat van daar zijn opnamen. Dat is wat ze met drak werden. En nu wil ze hier geschaft houden. Ervoor die had karakter gewist, hoeveel zij werden. Want hij gezegd had, zij zullen den Garten durchgraven, worden ze niemals gedaan hebben. Maar hij had dit gebruikt. Omdat ze dat vangen. Zo ze vangen niet dem arme geld. Maar ze vangen veel meer als den arme geld. Het wordt klaar, dat wanneer zij wat duiden, dat kan God zegenen. En het wordt klaar, dat die vrucht wat door je wassen weer veel meer wordt als den arme geld. En dat is waar we wel een beetje aangaan aan onze Vetwiewlunk, waar we veel bijna zijn. En ik wil daar vandaag een beetje van reden, dat we ons thema is en lang dat we zijn veelmaal zo vertwijfeld aan ons geloven. Ons is veel van deze dingen im leven niet klaar. En we hebben deze stoop al gehad van dat we brokken met eind te komen, we brokken naar God te komen, en we brokken ons hart op te merken, voorarm en wellig te worden, te zijn dat we in trouble zijn. En dat is wat we vandaag nog waren, dieper willen aangaan, en waar we mal zijn, waar we dat geld vingen. En wanneer het niet wat geld zijn, maar wat wird vallen, wat meer wird als das geld. En dat heeft te doen met onze Vetwiewlunk. Ik geloof, ik kan met waarheid reden, dat vele van ons Mennonieten, we zijn niet tevreden met onze gemeenten. We gebruiken veel tijd om grabbelen, en veel tijd om checken, en veel tijd om reden over wat het zal zijn. En dat is niet zo.
En daar wil ik vandaag nog over even van reden. Want ik wil mal tijd nemen en mijn aanloten voor ieder gemeente wat we hier vangen, wat ik kennen doe, en mal die velen zeggen wat die hebben, wat die doen of niet doen. Weet je wat, dat wordt veel Klasse brokken om daar alle erklären. En daar banen als we zoveel aaneindigd hebben. En weet je wat we dat te doen hebben, is daar wenn we werkelijk niet kijken naar wat de waarheid is, wat God zijn plan is, krijgt es des voor. Deze jongens, die dachten niet aan den Gordon. Die dachten bloos aan waar ik kan geld maken. Dat is wat zij am schaffen deden. En wens die ganze geldmakerie niemals zum Einkommen en niemals Erfolg bracht, deden ze bij aan deze ding. Nicht dit vrij, dit moed. No, nu worden we dit mal doen en ik hoop ik wel mal wat vingen. En zoveel van ons is dat we een krijgen deze erziehung, deze apatratung, deze cultuur, waar we van daar binnen zijn, dat we zeer veel van dit huizen dat. En wat ik wil zeggen, wat ik alle hier en doe, en ik wil een klein beetje daarvan reden, is dat onze cultuur, waar we aan opgewassen zijn, ik kan zeggen, de generatie wat nu opwassen doen, wat schreeuwen die? Waar zijn die vol van? Wel, we kunnen om Noorden reden. Daar reden ze van de regering. Die tolt ons Tjengegeld. Die tolt ons, waar ik niet schaffen kan, dan wordt hij mij tolen. Waar ik krank zie, dan wordt hij mij dokter. En wanneer wat aardig gaat, dan wordt de regering bijvoeten. En hier is het ook zo. Al deze pollos, wat in Mexico geboren worden, door lang wie alle bultjes uit dollar nu, als heb nog gaat zien zijn, ja. Dit is een aanstelling wat aan ons is. Dit is niet een ding wat ik en dit en een andere bloos maar een boodschapje ha. Dit is een ding wat jeder mens aan zich wat met een erklaring krijgen. De klaarheid krijgen. Zoals deze jongens zagen maar eenmaal, dacht erop. Die arbeid wat wij gedaan hebben, den Gordon Dersch te groven. Door's waar mij dat klaar wordt. Dit is wat passiert. En wie worden gleich naar alle daaronder te doen, bloos aan te schapen, en steht dat we wat doen willen. Gottes Segnungen zijn op veranderd. Zo zit aan de gemeindes. Zoveel van ons, we zijn zo opgetrokken dat we willen een goede gemeente vormen. We checken waar er niet te veel trouble zijn. Een goede gemeente wil ik zijn. Er zijn vele mensen. Ik kan je een geschichte vertellen, wie je geschichte vertellen. En ik wil je nog een vertellen. Een man wie eenmaal bij ons. En hij had trouble in de gemeente, wenn ze weer nog spalt, dan ging alle handen aardig het ver. Die kwam mij en vroeg naar rood, wat zal ik doen? Dan zag hij al die troubles wat hij daar weet. Dan zag hij, ik met mijn vrouw, we zijn dus einig geworden, we willen nog 7 jaar voor. En aan die 7 jaar winnen, dat is eind. Op, dan willen we allebei gaan voor iedere zondag een frasje. En wanneer we sterk zijn, dan willen we een huis voor. En dan willen we ons entscheiden, te welke jaar we wel voor. Hier zie ik me zo een goede plan. En weet je wat? Hij vroeg mij even, wat denk je daarvan? Wel, ik zei, Tom, was er weten? Ja, hij wil weten wat ik daarvan dacht. En ik had een kort antwoord. Ik zei, ik wil die te roden een huis voeren, die zelfs brieven. Brief die mal zelfs. Wat hast du van de gemeenschap gehoord? Daar was du geld vingen. En ik zei ook, ik zei hem niet geld, maar ik zei hem, daar was du wat vingen, wat die al deze andere troubles waren uitstrekken. Zo, hij wordt gleich, nee, en ik wil hem niet verachten, want ik zie ook zo nou. Ik check ook daar nou, waar is het goud, waar gaat het schijn, waar kan ik maat, waar gleichen ze mij, wer eert mij, wer zegt Halleluja zu mij. Dat check ik ook nog. Maar dit geld te vingen als op een andere staat, als daar waar anderen mij op de arms houden en draaien. Dat geld is daar waar ik kan gaan en helpen, daar is de kracht van God, andere mensen te draaien. Daar is geld bij. En dit is wat velen van ons niet verstaan kunnen. Onze gemeente heeft alle trouble. Ik weet niet een wat niet heeft. We hebben alle verschiedenste problemen aan de gemeente. Nu wil ik niet zeggen, die zijn alle overeen. Nee, die zijn verschieden.
Aber ich glaube, wenn Jesus von der würde, oder Paulus könnte sein, wird von der hier sein, oder Johannes, oder Petrus, wer immer das, der wird von der hier sein und bringen uns eine klare Botschaft. Ich glaube, wird korrekt das sein, was Johannes in der Offenbarung deed. En dan wordt ik gaan opnemen. Janne gemeint, dat is evens een zeer fijne, die heeft zeer fijne ordeningen, bloos. Wanneer dit niet houden. En de andere gemeint, dat is zo'n fijne gemeenschap, die zijn zo scharf, die zijn zo vriendelijk, aber die fehlt dat. En dat is wat Johannes deed in de 7 gemeenten. En dit is wat we doen van jou. En wat hebben we schließlich dit Gold vingen daarbij? We vingen 2 Timotheus 3 verschijnt, bij 15. Hier is het, en ik wil zeggen, het is een mennonitische groep. Hier heet het van al die vleeselijke woordjes wat hij heeft. Die houden veel van zich, die verachten zich, die verkleuwen zich, die slonen zich, die zanken, en al die dingen zijn hier opgenaamd. En dan zegt hij, en evens vieren ze zo meer ravijntje nog een beetje een beeld, dat ze in de gemeente zijn. Aber die kracht Gottes verlezen met haar woordje. En dat is waar ik wil gleich, hoe we kunnen opwaken. En ons leven in de gemeente. Waar vingen we dat goud in de gemeente? Wat bruk we te doen het om werkelijk maar eenmaal kunnen zijn, nu is mij dat klaar. Nu is mij dat duidelijk. Weet je wat, ik heb zo'n beelden wat ik gleich een beetje te brukken te erklären. Dit is waar we zeer veel mal twischen zijn. En we verzetten God nog duidelijk te merken. En de leeuw waar we zijn van jou, dat is zoveel anders als dat mal wir. En weet je wie oudere mannen, ik tel me daar maar aan, want ik nog jong zie, maar wie in onze oudere natuur denkt zo is dat van deze dag schaft mankans Mennonieten. Dat is anders als dat allemaal wir. Wanneer het van jou nog zo goed is, het weer ons ek opwast. Dat is een klein beetje een vleeselijke gedanke wat we veel meer hebben. En al deze jongen kunnen ons niet verstaan, dat is ja al goed, wat zeg ik? En wie worden gleich van der om God te erklären, kijk mal, zo is dat van der en dat met de teuflische macht ons, maar al die oneenigheden, al die striderieën wat we hebben, kosten niet zijn. Weet je, God weet het beter als wij. En dat is waar we veel meer bijna zijn, en kijken naar God, en kijken naar ons probleem. En ik had het hier weer afgemeld als onze teuflische macht, waarin we bijna zijn, of bezit zijn, of dichtbij zijn, en we twijfelen, wat wel we doen. Wat is recht, wat is goed, wat heb je entscheidingen maken, wat is het beste niet te doen. Door twischen, als we velen van ons zijn, en dus een twijfel, zie ik recht, kunnen dat plaats recht zijn. En dan maar eenmaal maken we entscheidungen gaan naar wat anders, dan valt ons waar bij, als dit de plaats recht. En we vingen niet het goud. We vingen bloos, en wie er blijven, wat het zijn. Haf ons voor onze plaats. Niet alles gezegd. Ha onze ouderen onze plaats. Niet graag geleerd. Ha we de Bijbel op plaats niet kunt verstaan. Als dat werkelijk zo wat de Bijbel zegt, waarom hebben we dat dan niemals geleerd? Als dat bekend. Oh ja, dan hebben we zo'n vers, die zijn zeer aangedrukt, dat weer toch zo staat. Hebben ze allemaal zo gezegd. En dan worden al deze verschiedenste zaken, nou dat staat mij niet geschreven. Hij die zei, maar je heet dat staat mij niet geschreven, zo en zo is in de Bijbel. En dan zegt dat staat geschreven, dat staat daar zo. En wanneer, nou waar staat dat geschreven? Nou, dat is zijn in de Bijbel. Hast du dat gelezen? Nee, ik weet niet waar dat is. Ik had het nog niet gevonden. En er zijn zoveel dingen waar we dan dat twischen zijn. En ik weten, we willen ons niet maar los te laten, werkelijk bewaard te gaan. Waarom niet? Wenn es zoveel goud is wat we geleerd hebben, dat gaan we toch niet bloos alle dag laten. En dan maar eenmaal, dan gaan we vleeg en schrat. En dan, ja, maar dit niet doen, dan is je aan alle verachten. En dan staat dan een plaats aardig. Waar moet ik dat dan doen? En dan is andere mensen eigenlijk geleefd. En weet wel, het is niet goed, je was het leeft. Maar de laatste minuut heeft hij nog wat gezegd en heeft nog engel gezien.
dan word je toch wel im Himmel zijn. Waar is het dan met al die anderen? Weet je, ik kan hier de ganze overleven reden van dit ding. En je weet het, je zijn bekend met. Waar ving we dit geld? Dat we moet kunnen een gelotenheid op de waarheid zijn en dat wiederleven. Galater 5, 19 en 21, daar redt het van de vleeselijke woordjen. En dan Galater 5, 22, bad 25, daar redt het van het geld. En ik zei manchmal, dat is zo einfach. En wanneer du dus een vers kost behouden am hoort, dit is geld, de vrucht van dem juist. En wat is de juist? Waar kan ik dem helden juist schreeuwen? Dan zijn we door am twijfel, wanneer heb ik dem gekregen? Of hoe weet ik als ik dem gekregen heb? Er zijn veel zo'n vrouwen die dan aankomen doen. Heb ik die bij de tafel gekregen? Zal ik die verder krijgen? Of krijg ik die noemtafel? Of wat is de tafel er heb? Al deze twijfels komen eraan. Dit is onze Vetwiewlunk. Hoe ving ik dit geld? Wel, het is ganz einfach. God zijn woord, dat zegt zo klaar. Wer God zijn geboden houdt, is van hem geboren. Wer van hem geboren is, dat niet zingen. Oh, ik doe bij zingen, dan zie ik toch wel niet van God geboren. Dan vingen we de andere vers. Dort is Jezus gekomen. Dat we bij hem kunnen vergeving krijgen. Zo al deze dingen, die hebben we al gehad in de klas, weet niet alle even gaan. Maar Galater 4, vers 22. De vrucht van hem juist, door is geld te vingen. En dit brukt niet bloos te lezen, dit brukt werkelijk, daar maar eenmaal wat we aan, is me dat klaar, wanneer ik een leven leven doe, dan kan ik niet verbeterd zijn. Wanneer ik een leven leven doe, dan kan ik niet beledigd zijn. Wanneer ik een leven leven doe, dan kan ik niet een zucht hebben of geld maken. Wanneer ik een leven leven doe, dan heb ik dat wat Christus heeft, en dat is die gemeenschap, en dat geeft mij vrede, en dat geeft mij vrede im hart. En weet je, wanneer we met dit tijd brengen doen, en met dit tijd nemen doen, dan maar eenmaal, dan heb ik mezelf gepreefd, weet je wat, dan maar eenmaal vergeet ik een beetje van al die gemeentetroubles. Al die mensen wat aardig doen. Ik zei maar eenmaal, waar ik van de genade afhankelijk zie, dat ik alleen door Jezus Christus kan vrij worden van dit. En wanneer ik dat word, door den geloven op de waarheid, dan maar eenmaal wordt mij dat klaar, waarom ik zoveel troubles heb. Weet je waarom ik dat maak? We checken maar weg van ons, nee? Ik check veel naar andere mensen waar die vrede krijgen. En ik check ook veel naar andere mensen waar die niet vrede krijgen. Dat kan ik veel mal goed zijn. Dat kan ik veel mal zeer goed zijn en waarom die niet vrede krijgen, die zullen bloos maar anderen. Oh, weet je wat, wanneer ik eerst de baan zie, dan kan ik dat niet zo goed zijn. Waarom niet? Dan is er een wijk ver, dan is er een wand ver. Wat is dat van een wand? Krijg deze bitternis, deze weidog, deze Vetwiewlunk, deze woest dit, woest dat, woest jaan. Ik wil het gleich alle te weten. En weet je, nog een wil ik zeggen wat ik gevonden heb aan mij en aan andere mensen. Daar waar ik in deze twijfel zie, en daar waar ik me niet weet met de gemeente, oder met mijn familie, oder met mijn vrouw, oder met mijn man, dan zijn daar, ik kan zeggen, 100% immer, mijn ene trouble zei het je al, maar ik wil hem niet hinderen. Ik weet, ik zal een schritt nemen, maar ik weet me maar al de anderen niet. En dit is wat ons veel heeft. Wanneer du dat klaar krijgt, dat wat du weet, dan word je een stoop nemen en donen. Daar is waar wat klaarheid geven. Krijgt is deze jongens. Dan sta je maar eenmaal jengen en groven. En dan kunnen we eenmaal waar de hand komen, dan zeggen ze, nu is me dat klaar. Dan dacht het er alle op. Zij hadden een weertvallen voor je gehad. Weet je wat, ik had gleich lang terug naar een persoon, wat mij zeer interessant was. Die vertelde me hoe hij weer een troubletje was, wie een man. En dan zei hij dat die mensen hadden aan wilden helpen, maar hij weer bloos beledigd en verbetterd geworden met hem. Waarom had hij willen helpen?
En nu nog, ik weet niet hoeveel jaar het weer, ik zag er 8 jaar later. Nu maar eenmaal had hij dat maar gedaan, wat hij wist wat hij doen moest. Nu wie hem dat alle klaar, al die mensen, waar hij weer verbeterd wie in de gemeente, die hadden een leven gehad om te helpen, hadden niemand kunnen feilen. Hij had aan mij gedacht, die willen bloos onjedokken. Maar nu komt deze maal waren vanmorgen. Jana die gleich mij niet. Niemand kan ik den recht doen. Dat was hij feilen deed. Maar hij is maar eenmaal dat abriemd, waar hij wist, wat hij doen zal. Dan had hij een klare licht. Dan zag hij al deze dingen. Kunnen mij zo kraak vertalen. Dort weer Jan broeder gekomen. Die had met mij gered, waar ik me wel ooit. En ik weet dat niet, die had een leven. Kraak is deze jongens. Die zagen dat maar eenmaal ervoeren. Die had geschaft om God, maar die krank weer kon niet schaffen. En die had God weer hard gedreigd. Voorkomen. En wo kon hij deze jongens om schaffen krijgen? Bloos met deze weet zijn. En nu weer het alle klaar. Wat passeerde? En dit is wat ons veel net. Dat we deze klaarheid krijgen. Ik wil even gaan een klein beetje erklären van de wet en de gemeente, ja. We hebben meer zo'n ding wat we maken doen aan ons, dat we niet herkennen. Ik heb hier een beeld wat ik je wil wijzen, wat mij zegt, hoe een manche wat je met veilen. Getauft ohne ware geboorte. Oké, wanneer ik red hier van taufen, dat meen ik onze kerkje taufen, ja. Ik geloof besonders aan de biblische taufe, wat Jezus daar brücken deed, of de Jünger brücken doen hem erklären. Es nicht unbedingt allebei eine Watertaufe, weil eine Watertaufe die Gedei gegeven hat, was wir sollen tun, was Jesus sagt. Aber die einheitliche Taufe von der Reinwaschung von Sinn, wo ähnlich die Taufe anholen will, dort ist, was sehr viele Menschen haben getan, die haben ihre Sünde bekannt, aber die sind nicht abgestanden, giftet sind. En ik had laatst een lakriet en wat een zeugnis gaf. En mij dacht er zo'n klare licht op, dat ik ze dacht, dit kan ik nu zijn. Waar vele van onze mensen binnen zijn. Hij zei, hij had zich bekeerd en hij weer 8 jaar later waar hij wordt. En ik dacht zo, wat staat? Kan een mens zich bekeren om een waar worden? En hij zei, waar hij dat aan wist weer, dan hij had zich bekeerd, dan had hij zijn zinderleven om kruis gebracht. Hij had een leid zijn, je had even zijn zinde leven. Maar die 8 jaar, wie hij ramgerand en verbiesterd toestand, en hij had bloos allebei geen zin geschaft. Maar hij, alleen op trak, daar had hij een belevenis gemerkt, waar het hele jaar am had ding openbaard. En hij zei, van daar aan had hij de Bijbel verstaan. Van daar aan had hij een interesse gekregen in de Bijbel. Daar weer am ding opgedacht, wanneer hij lezen deed. En hij zei, dat is waar de geest Gottes wie gekomen had, hem dat opgemerkt. Ik dacht zo, wauw. Hoeveel van ons hier krijgt zo? Wie zeker ram, hier en daar, Jan gemeint, die gemeint, Jan broeder, en ik wil me los van mijn troubles, en maar waarom maar ik bussen doen, maar eenmaal, dan waren ze klaar. Hij naam dat ze staat. Misschien doen we hier dat aan, maar dat is wat vele van ons beleven doen. En daar is waar we maar eenmaal zijn kunnen. Daar is waar we maar eenmaal deze vrucht van Jezus loten. En ik leg dat ze dit te zeggen. Vele mensen die zeggen, zij hebben zich Jezus gegeven. En zij willen nu voor Jezus schaffen. Dat is wonderfijn, niet? Weet je wat nog veel beter is? Dat is van Jezus der ons schaft. We maken bloos op voor hem en zijn hier voor hem en laten hem der ons schaffen. Wens dat is wat Nephizer zegt. De Heer is even ons, de Heer is aan ons en de is der ons. En dat is de klaarheid. Zo, je tauft ohne waarheid, wat passiert met je? Leven ohne zich. En wie zei dan, maar dat is waar we veel twijfelen. Zie ik een kind Gottes, er zie ik niet. Wanneer ik naar mijn woorden check, dan zie ik niet. Maar wanneer ik check naar wat ik bussen doe, nou, wat je toch wel uitrekenen. En weet je, dat is waar dit ook neemt, dat we ontvangen te geloven, we kunnen dat niet weten. Dat komt hier ganz vervallen en dit is een onzichtrijke leven aan. Wanneer we Johannes lezen, dan zegt hij dat we van God geboren is, dat niet zijn. En ik doe, also weet ik niet. Wat ik toch wel niet waar geboren zijn, wens ik doe zin. Dat is niet zich.
Wel, wat passiert? We haben erkannt, oder bekannt, dass wir Sünder sind. Oder? Dass wir Sünde getan haben, kann ich sagen. Aber dass wir wirklich in verlorener Zustand haben wir nicht erkannt. Onze fleischelijke woordje, dat we allemaal waren bekennen. Jeder Mal moeten we waren bekennen. En weet je, hier is een diep geheimnis, dat we in de nächste Klasse met weer aankomen. Maar hier is dat bij Gold, dat Gold, kan ik zeggen, erst danach, wo wir erkennen können, dat we niet mout welche Sünder sind, aber immer noch waren en sinnvollen. Die Schrift leert davon, die wijst ons krak. Die eerste Johannes zegt zo klar, dat ik zei je dat je niet sind. Wat meint dat? Am Licht wandelen. Op zijn. Voor Christus. Laat hem durch ons leven. Dat is wat we zullen. Dat is wat hij wil hebben. Maar dan zeg je, wanneer du übersündigst, dan denk aan, du hast Jesus, wat er ansteht bij God voor die. De Rijmerschrift dat klaar. Dan zegt Paulus met hem, wanneer dat zo is, dan kan ik op genoeg zingen. Laat je bloos alle zinden voor, hij verjaft het en wij alle zegt dan niemals. Wo wirst du die wahre lotende zin bingen, wo du best van uitgeroopt? Du bist nicht mehr an je Gesetz von der Sinn, du bist an die Gnade von Vergebung. So, das ist alles erklärt. Und das ist, was wir finden dann, ja. So, was ist eine rechte Gemeinde? Wir werden da noch mal ein bisschen hingehen. In 1. Korinther 12 haben wir dort, und ich gleich dort ein sehr zu erklären, wo das schafft. Und nicht direkt nicht glauben an Gemeindes, sag ich ja. Die Bibel lehrt von Gemeindes. Ich glaube, wir haben hier viel gute Gemeindes. Ik geloof de meeste gemeentes wat we hier hebben, die zijn op de grond van Jezus Christus gebouwd. Maar er zijn veel, wat zou ik zeggen, Sünde, Jebungenhetten, Verbiesternissen, Vetwiewlunk, de rest alle. Hoe lang was je daarbij blijven? Dat wordt fijn zijn, want de elders dan mal veel entscheidungen maken, dat alle traagstellen, dan durf ik niet meer twijfelen. Niet zo, dat is wat we denken. Het wordt fijn zijn, wanneer omsmal alles traag zaten deden, en dat er aanstal deed, zoals Gottes woord zijn deed, dan we alle glücklich, nee? No. Wo we kunnen glücklich worden, is hier in ons hart. En dat moet we klaar hebben. En wanneer ik de Bibel wil lezen, en onze gemeente, zoals we dat namen, en mijn gemeente, daar wil glücklich zijn, dan bruk ik God zijn woord in de waarheid uit te leven, wo ik kan glücklich worden, de lo waar ik ben zie. Wat doe ik dat? We gaan fijn het eng in 1. Korinther 12, en daar bruk dat als een charpa, na gleich dat. We gaan in Pfizer 5 ook als een charpa. We gaan mij steeds redet van de glieder. Even onze gemeente reden van glieder in onze gemeente. We hebben de list op een jaar waarom je zegt, zoveel glieder hebben we in onze gemeente. Wat meint dat woord glieder? Waarom nemen we dat glieder? Oh, nou, daar hast die lotte tafel door. Of de beste bijgegaan. En ze best een glied in de gemeente. En hier is het bijspel. Van glieder. Wanneer ik een glied zie in de gemeente, dan wil ik je erklären, wo zijn we een glied. En hier brukt het het bijspel. Wo vingen we dat van deze dag met ons? Wel, ik wil zeggen, van deze dag reden we veel van de verschillende nommers in de gemeente. Het is niet meer aardig. Ik ving niet de Bibel door het niet, zo, want Offenbarung redt ook, die in Ephesus, die in Korinthe, die in whoever. Meerdere nommers opgenaamd. Paulus schrift eenmaal. Het is niet meer aardig, want we noemen het haar. Maar wat vingen we nog halen? Zeer veel verschillende soorten. We checken op verschillende problemen en de vele ons in de gemeente, waar we wel tussen hier. En de meeste van ons willen vielleicht zeggen, nou dat is niet zo. Ik zie in de ene tof, dan mag ik blijven. Is dat zo? We gaan eens zien wat we hier vingen doen. Want we willen onze oren ophouden naar dat. En deze tijd. En recht ons dan ook. Waar we niemals vrede vingen aan ons hart. Zeg niet je vrede en van deze genaamde gemeente. Zeg je vrede am hart, wo je God ligne. Dat is waar je wordt in vrede vingen. Want je den willen bidden en de gemeentes en de families zeken, dan word je aan verbiesteren. En dat is wat mij zeer klaar is naar 1. Korinther 12. So ik had dit beeld hier, we hebben het een klein beetje checken. Ik wil het brokken een beetje erklären, joh. Zoals we veel dingen hebben hierboven, dat zegt de gemeente, van het hoofd van de gemeente zijn ons
Verstand. Manchmal nennen wir die Arms, Ministerial, Predigers, Deine, was immer wir die nennen wollen. Wenn sie leidende Männer in der Gemeinde, dort checkt wir sie an, dort sind die, was endlich die Regeln und die Ordnung und die Botschaft und alles verbringen. Und wir haben da noch zu leben. Und wir fingen falsch, wo es sehr klar uitbringen, dass wir selber die Huchen achten, wir sollen die respekten, wir sollen die gehorsam sein, woran wenn sie walken eben an den Säulen. Ja? Das ist alle Wahrheit. Aber wo bist du ein Glied? Das ist mir wichtig. Du kannst nicht in der Gemeinde bloß ein Glied sein, ohne dass du wirklich ein Glied bist, was Gottes Wort sagt. Und das ist seine da ist, was viel passieren da ist, an uns, die Umstände hat in der Gemeinde, und die sagen uns die Regeln für, und das ist nicht, dass die Umstände Gesetz merken, aber an uns wirkt das ein Gesetz, ne? Ich habe das an mir gemacht und ich mache das an viele Menschen, die feilen so, als du für das Gesetz bist, für die Ordnung bist, oder als du nicht bist. Wenn du nicht bist, dann drehst du jeden dort und redest über dort. Wenn du bist, dann brückst du dort zum anderen Seite, check mal, wie habe ich bereits ist das? Das wird passieren. So in den meisten Tiden, dann passiert das so, dort wirkt das in Gesetz. Und wo sind wir dann Glieder? Die Glieder, die wir haben, sind Regeln. Wir brücken diese Regeln. Und weißt du, das sind gute Regeln. Das kann Bibelstund sein, das kann Gebetstund sein, das kann Sonntagsschule sein, das kann andere Schule sein. All diese Dinge, die die Gemeinde bereden, das sind gute Dinge. Wenn es aus dem Gesetz wirkt, dann ist es nicht da, wo es soll sein. So, was fingen wir? Die Glieder, die da sind fleischliche Worte. Was meint fleischliche Worte? Charpel, ja, ne, Charpel, ja, sicher nicht nennen. Das sind ütelige Dinge, die wir bereden zu tun. Das, was wir versuchen zu folgen. Ich weiß, dann sagt ein junger Bruder, dann sagt der Älteste mal, weißt du was, die jungen Brüder sind so schön, dass die auch auf Bruderschaft kommen. Die holen ihnen satt da warm. Und ich dachte, so wundervoll, wenn ich da kann sitzen in die Bank warm holen, ich ein gut Ding tun. Und ich wirk terug dabei. Ich deed bloß einmal Bruderschaft, ja, ich würde wie einmal haben und hield die satt warm. Ich weiß gut, was er meint. Ich verachte ihn nicht. Hij wist dat we weer de jongere Brüder, wir sollen kommen mit Leben, mit Horchen und mit Deinen. Wir werden nicht für verantwortlich für alles. Aber ich will das brücken und wo sehe ich ein Glied, wenn ich so eine Sache warm holen. Ich würde es umdrehen zum Beispiel, dass wir uns hart warm holen, Connection mit dieser Einheit im Geist. So, nu habe ich das nächste. Das ist, was mir so sagt, was viel Städte passiert. Und das ist, wo sehr viele Menschen nicht zufrieden sind. Und dann haben wir einen Ältesten gewählt, oder wir haben einen Prediger gewählt, oder wir haben einen Diakon gewählt, oder wir haben einmal bei uns stellen, dann mal einmal wo wir an, und die denkt anders als ich. Und ich weiß, einer, der sagt mal zu mir, dass wir müssen uns einig sein. An der Einigkeit ist ein großer Segen, sagt er. Und Gott wird sich all checken zu unserer Einigkeit. Ups. Das ging mir zu weit. Wird Gott sich checken zu unserer Einigkeit hier? Das ist meine Frau. Aber das wird viel wirken, ja? Und nächstes Mal sagt sie, der muss einer von uns sein, das schafft. Ich glaube, das Leben ist aus einer von uns. Wer sind wir? Damit wir wieder klar haben. Wo sehe ich ein Glied? Diese Klarheit brauche ich. Ich will das nächste Bild weisen. Wo ich glaube, was Gottes Wort lehren hat, 1. Korinther 12, da sagt es, hier fingen wir, dass wir Glieder sind an den Körper, wo Christus das Haupt ist. 1. Korinther 12, 12. Schriftchen darauf. Mag das. Hier fingen wir, dass wir Glieder sind an einen Körper, wo Christus das Haupt ist. Wir sind durch ein Geist zu ein Körper getauft. Auf Juden oder Griechen, aus Frien oder Knechte. Was sagt das hier? Und dann plötzlich reden, dass sie verstehen können, dass ein don't wohnen Gemeinde Nome du brauchst. Du brauchst
durch die Taufe. Und das ist nicht eine Watertaufe. Das ist eine Reinwaschung im Hort. Und wir fingen von der Taufe. Ich habe eine Botschaft gemerkt auf dem Internet, wo die fingen, Website, von der Taufe. Und meine Ansicht noch, wenn wir dort noch gehen, was Taufe meinen, das hat zu tun mit den Teken, was an uns passiert ist, dass wir wirklich frei geworden sind von Sinn. Wo haben wir das? Durch den Glauben an Jesus Christus. Dort die Vergebung ist nicht bloß, dass er gekommen ist und hat somehow Sünde betont. Das ist der Glauben an uns Hort, was passieren wird, dass wir diese Vergebung annehmen dürfen von Christus. Dort ist, was uns ein Glied macht an Christus. Das ist, wo wir Connection kriegen. 14 und 15, die Körper sind viel Glieder. So die Körper von den Gliedern jaftet den Körper. Und dort weit wie was natürlich ist, dort wenn wir würde sein, indem wir die Beine hängen in der Buck wascht, dann würde wir sagen, es soll nicht ein Körper. Bloß der Kopf kann nicht ein Körper sein. Dort braucht die Glieder, um das alles schaffen. Und das wird hier sein, dort der ganze Körper wird aufgestellt von verschiedensten Gliedern. Hier redet von einem Puff, hier sagt es Augen, Feit, Hängen, Ohren. Als ein Beispiel, können wir viel mehr, wir haben viel mehr Glieder als dort. Nu werden wir das umdrehen, wo uns so klar wird, dass wir wirklich an Christus, wo er das Haupt ist, ein Glied sind. So wie weit wir das im Körper schafft, wenn zum Beispiel ein Mensch ist, eine Seite gelähmt, der Arm gelähmt oder das Bein gelähmt. Und er kann gesehen, dann nimmt er mit dieser Hand und er schlägt dem Arm an. Weil das Arm ist Daut. Das wird man auch macht. Und das ist korrekt so im Gessel. Wenn das Arm nicht nur Verstand, Connection hat, dann das ist nicht dort, was Verstand sagt. Und das ist dort, was wir mal klar haben, um wirklich glücklich zu sein, eine Gemeinde, dann brauchen wir ein Glied zu sein, wo Christus das Haupt ist. Und ich brauche nicht dem Ältesten zu prüfen, als die das Glied, als er treu ist zu Christus, ich brauche mich zu prüfen. Als ich treu sie zu Christus. Als ich eine Connection sehe mit ihm. Ich weiß, Feier, da sage ich, tracht nur diese Einigkeit im Geist. Wenn du hast bloß ein Gott, du hast bloß eine Taufe, du hast bloß ein Glauben. Und dann dort braucht wir diese Einigkeit haben. Dort ist, wo wir ein Glied werden. So, das ganze Körper braucht all die verschiedensten. Körper braucht all diese verschiedensten Glieder. So ist es in der Gemeinde. Jeder einer hat seine Abgabe. Und wir fingen in Pfizer, da redet auch von das, da redet von den Gaben. Und ich würde von der gleich in das Bild ein bisschen checken, wo Christus das Haupt ist, dann sind die Gaben, sind die Glieder, was Christus brücken hat. Und wo das die Gaben haben, erstens die Nummer 1 Gabe, was wir kriegen ist, ist eine Reinwaschung von Sinn, Vergebung. Das ist eine Gabe. Und das ist eine Gnade, was Gott gemerkt hat durch Jesus Christus, dass wir wirklich vergeben sein von Sinn. Und das ist auch unsere Berufung, was wir haben. Dass wir berufen sind für diese Vergebung. Und dann sage ich, dass wir sind eine besondere Berufung. Berufen. Was meint das? Das, wo er uns die Gaben gegeben hat. So erstens die Gnade, wir sind vergeben. Zweitens, nicht bloß vergeben. Da erfällt er uns mit dem Heiligen Geist. Das, was wir kriegen dann. Und dann die Regeln, können wir sagen, dort sind die Dinge, die herankommen dann. Die Gemeinderegeln, das ist, was die Gaben von uns Dienst kommt. Ich glaube nicht an eine Gemeinde ohne Regel. Versteht mich nicht so stark. Ich glaube ganz vollständig, dass die Gemeinde sollen Regeln haben, aber die Regeln helfen nicht, wenn wir nicht ein Glied sind. Und das ist, was uns Klarheit fehlen hat. Dass wir an diese ganze Twieblerie, Nummer 1, und ich habe das auch an unserer Klasse, dass wir mussten von den ersten Schritt anfangen. Wir können nicht Heilung kriegen, wenn wir nicht die Radung haben. Wir können nicht Licht kriegen, wenn wir nicht an die Radung glauben. Und das, was wir hier klar machen, dass unsere Gemeinschaft mit Gott in Connection sind, dort wie eine Gemeinde können in Dienst tun.
27. Vers sind, je sind über die Körper Christi in Glieder, jeder einer nur sein Teil. So ist es in der Gemeinde. So hier haben wir das Beispiel von Apostel, Propheten, Lehrer, so eine Wort Wunder tun, so eine Wort heilig haben, so eine Wort helfen tun, so eine Wort in der Leitung sind, und sogar so eine Wort uitleihen können, sprechen uitleihen. Weet je wat? We hebben alle verschillende gaven. Een Körper krijgt zoals wie een fout ha, een eeuwen ha. Wel, wanneer ik wil met mijn eeuwen gaan, waar wil ik aankomen? En wanneer ik wil met mijn fout gaan ohne eeuwen, waar wil ik aandaken? So, in deze eenigheid, en wanneer mijn fout, ik weet wie, zijn veelmaal zo, zoals ik zei van Jan man, wat hij 7 jaar wil bezeken. Hij wil een hand en hij wil nog een hand zeker. Hij wil de 7 jaar zijn of daar wil een hand weer. Dan wil hij met dit op schaffen, en zo wordt fijn schaffen. En hij dacht, geloof ik niet aan dat hij feit brukt. En dat is waar we maar aan afwaken, dat we werkelijk klaar hebben, dat die gaven wat God ons gegeven heeft. En dort brauchen wir die Einigkeit im Geist. Wir fingen in Matthäus 18, Vers 8. Da sagt es, die Einigkeit, was wir brauchen zu haben. Dort, was im Himmel passiert, passiert auf Erden. Dort, was auf Erden passiert, passiert im Himmel. Und an unser Vater kriegt das selbst hier. Diese Einigkeit mit Gott ist, was wir brauchen. Und wenn du da über Zweifel hast, dass du die Einigkeit mit Christus hast, dann kannst du nicht Frieden kriegen in der Gemeinde. Geht gleich. Wenn du zweifelst, weil jeder denkt, was ist das, was ist das? Und du fängst an zu debaten, sagen wir manchmal, ab dem Doll zu schmieden. Na, wenn die das tun, dann haben wir das auch tun. Und wenn die das nicht bestrafen, was ist das? Und wir können mal einmal eine ganze Gemeinde haben, und das ganze Leben voll Dinge tun, was nicht schaden, und wir haben nichts getan, was helpt. Und das ist, was viel passiert hat. Dann mal einmal, ich frage mal einem, wo er stand, als hij glücklich wird, sagt er, ja, ich stehe in Ordnung. Und je meint, ich sie noch niemals uitgesloten. Na, wo feilst du im Haar? Dan gut. Warum soll ich nicht? Na, bist du wirklich glücklich? Na, ich weiß nicht, was du meinst. Ich habe kein Trouble gemerkt. Weet je wat, ons Leben ist duiper. Wir haben da noch nicht Connection mit Gott. Bloß mit all die Dinge nicht tun, was wir nicht sollen. Na, frage ich ihn. Na, magst du keine Fehler, kannst du immer alles bloß gut tun? Nee, wir sind ja alle fehlerhaft. Und was ist mit den Fehlern? Na, ich weiß nicht, was soll ich? Na, doch wohl bloß verjäten. Hij zei dat schaf, wenn es dort, want ik war daar, wo je leeuwen, en mis dat zei leid, en ik hoorde dat ben ik betjaan, dat dit je een paar werk, dan had ik dat alle verjeten, en dan is dat waar weg. Nou, maar eenmaal leeg ik war, en dan valt me een spiek, had al eieren leeuwen, aber ik was bloß leuren, 5 mal die dan je vet 2 bij 3 werk, dan kun je even komen, en dan wat je niet waar gaan. En dat zijn dan zo'n twijfels als we zijn. En ik wens, we kunnen opwaken. Dat we wirklich diese Gaven, was Gott uns schafft, annehmen und Klarheit merken.